zo door. We hebben stad en land afgezocht, maar we hebben ook gevonden. Dat zal. Ja, Stad en land. ja. Je ziet van, hé, Dorpje weer. Dorpje weer. Waar gaat het? Oké. De loopbare afstand. ook je ziet te voet onderweg, De voet Ja, ja. onderweg, Ja, ja. Nee, hoe zit het? bedevaart. Niet echt, nee, dat niet. Dus, het is allemaal even fit houden, hè. Moet bij excuus zijn voor je gekomen. En wie dukt dat gedet? Eén keer in de mond? Dit is de eerste keer. Serieus? Dit is de oprichting van de wandelclubje. 2 personen hebben zich al afgemeld de eerste keer. Ja. Dus eigenlijk word je met 6. Eigenlijk wel, ja. Oh, Ja. wie heeft zich afgemeld? Even namen en rugnummers nemen. Huuplo, dat is het ergste. Ja? Ja. Terwijl er eigenlijk al bijna, bijna loop in de naam, Ja, maar ja. dat is meer van het zetten. Ja, dit is van het zetten inderdaad. En dan was nog een twijfelaar, dus de nummer even niet. Want dan moet je nog even de streep Ja, ja, trekken ja, eigenlijk, ja. min of meer. Ja. En wat was het excuus van de meneer Lo? Ja, Ja, is even in de zone te helpen. Een beetje werken nog. Oké. Oké. Jo, Acceptabel, maar dus kost er geen punten bij. nee. daar zeker niet bij de eerste wandeling. Hè. Het wordt gewoon koelijk genomen. Hey, maar, nou, dat gij kende je enorm in de bienzaken, hè, als je niet goed kijkt. Ja, maar we hebben een thuisfront, die kunnen ons komen holen als het moet. Je weet hem ook voor zin. Goh, Nee, jongens. maar groot is te lopen, hè. Dat is ook eens Ja, heel ja. langzaam gereden. Dus dat, Ja, dus je ziet op de helft. ja, voor de eerste start was dit de helft. Ja, hoe lang heb je erover gedaan? Nou, dat moest je weten, hè. 40 minuten. Geïrriteerd is. Maar Oké. de tuin omweg, ja, dus een beetje natuur. Ja, Dat is toch heerlijk nou, hè? dan moet je ergens beginnen, hè. Het weer is goed en lekker. Zeker. Heerlijk, man. Het waait even, maar Ook je ziet ook echt van meer grote huur ik, hè. Wil ze niet weten? Ja, wel, ik wil het wel weten. Daar werd ik voor betaald, hè. Ik wil alles weten. al 42 jaar woon ik daar. Ah, Maar ik ben in België geboren. hoor je niks meer van. Van Italiaanse afkomst. Ah, Mijn ouders waren Italianen. die werkte in de mijn? Ja. Ja, kijk, voilà. Die hier net over de grens hebben. Nou. Ja. Mag ik er even bij komen Nou, zitten? zeker. Ja, want Kom in de stoel. goed voor de afstap, jij mens. Nee, want dat Ja, want anders moeten we zelf filmen. kan iedereen hoor. Ja, zeker. Nee, maar ik vind dat interessant. Want ik ben vaak in België geweest, in Limburg. En één ding moet me toch wel van het hart. En ik denk dat heel veel koempels in Nederlands-Limburg het ook enorm jammer vinden dat er zoveel verdwenen is. Hier in Nederland. Ja, maar in Belgisch-Limburg staat nog veel. staat Ja, Heel mooi. Als je de Seaman ziet, dat is zo mooi Ja. gemaakt. En het park, ja, daar kun je goed eten, feest, alles mooi. ja. Is dat in Beringen? Nee, in Genk. Want in Beringen staat ook nog. Ja, daar kun je beneden gaan, en dat is- ja. ja. bezichtigen alles. En daar wordt ook goed voor gezorgd, hè? Ja. Voor dat cultureel erfgoed. Dat mis je wel hier. Maar wat is dan het verschil tussen hier en daar? Ja, ik denk die Italianen die daar woonden. Meer één familie vroeger. Precies, denk ik. Was? Belgisch Belgisch veel Frans. meer van tradities als in Nederland. Ja? Ik denk het wel. Plus gedaan voor één keer. Walen en Vlamingen samen hebben toen niet vlot eindstand gedaan voor één keer. Dat is een ram, hè. En in Nederland is het snel gegaan en in België hebben ze jarenlang afgebouwd. Hè? Dus dan kent ze er vanaf, denk ik. Ik dacht dat wij lang over dingen deden in Nederland Nee, met die- ons die de mijn- die de mijn poldermodel ook en niet, zo. hè. En, Dat wel, oh. Mijn wou 10 jaar met de deuren, dus in tijd van 3 jaar wordt gebeurd, hè, toen ongeveer. En hoe groot was het gezin bij u? Met 6. Hè. Met 6. Pa was iets van 17 toen hij in België kwam werken. En hoe lang heeft hij in de koel gewerkt? Oeh, dat vraag je me, Gert. Hè. Een jaar of 20, 25. Ja, die zijn sneller moeten stoppen hè, met die longen en zo. Stoffen. Ja, heeft hij daar veel last van gehad? Ja, heel veel. Die hebben toch veel afgezien. Ja. Hebben toch ook veel meegemaakt. Dat kun je, als we dat vertellen, kun je dat niet geloven. Die kwamen als eigenlijk kinderen, 17 jaar.
Dan komen ze dan met een hele hoop. En dan gingen ze dan in die barakken, waar die krijgsgevangenen hebben gezeten. Dan zaten ze met 8, 9 jongens. En een paar vierkante meter slapen, eten, koken, alles. Hebben ze zeker 4 jaar, 5 jaar daar zo in gezeten. Vertelde pap daar wel eens over? Alsjeblieft. Ja, Uw vader? Ja? Ja, maar wij hadden ook altijd feesten na. En dan werd er verteld van alles. Het was toch één gemeenschap. En de gemeenschap, waren dat dan de mijnwerkers of de Italiaanse? De Italiaanse mijnwerkers. Dat was een gemeenschap, ja, zo, ongelooflijk. Dat mis je wel. Vroeger, like 15 augustus, dat was zo'n heilige dag. Dan gingen allemaal de bossen in, picknicken, spelletjes en zo allemaal. Dat mis je allemaal. En wat werd er dan gevierd? Van alles. Dat, Nee, maar op 15 augustus? 15 augustus, dat is een heilige dag, hè. Ja? Dinges, hemel was dat, Heilige Maria. Oké. Het is in België nog een feestdag. Dat is feestdag. Want hier in Nederland is geloof ik de heilige Barbara is de beschermheilige Ja, van dat is de ook ons, hè, overal. hè. Ja? Dat is Oké. bij alle mijnwerkers. Dat is hè. internationaal. Dat is overal. Spreekt u de taal nog? Weinig. Ja? Vroeger moest ik dat met mijn ouders. Maar sinds ik hier kom, dan moet ik me plat kan leggen. Dat kan een kind er ook, hè. Ja? Ja, Ja, nee. ja, maar stelt zich nu aan, hè. Maar kan te plat, hè. Ik doe net of ik het niet versta. Ja, precies. Ja. Dan hoef ik ook niet te antwoorden. Hey, en wie heb je die andere 3 mannen leren kennen? Ik ben met bouwen, hè. Ik heb hier gebouwd in Margraden. Ik heb met een rijke vrouw getrouwd. Eigenlijk is het... Ja, ik heb met een rijke... Ja? Ja, En die heb je nog steeds? die heb ik nog Oh, steeds. oké. Maar het probleem is, het geld is op. Het geld is op? Ja, ik was getrouwd voor het geld, Oké. maar het geld is op nu. En nou heb je ze weer nee. ontwerken gestuurd of zo? Ja. Dat kunt toch niet op tv, hè? Nee. Dit zenden we niet doen. Nou, maar, Ik heb die jongens leren kennen toen ik een bouwen was. Een 80 ongeveer, hè. Dus heeft die me mee toen de verwarming, alle rotzooi, een beetje geholpen. Hè? buurman, hè. Buurman. Geboren dan. maar Dus hebben- geen loodgieter qua beroep? Ja, enigszins. Oké. Nooit echt professioneel gedaan, maar het is wel een opleiding geweest. Oké. En de rest, die andere 2? Dus Wat heb je bij hem gedaan in Hoes? Vrij weinig. Want de houden helemaal, hè. Weer opgedronken. Nee, eigenlijk is het mee zo te dat schouwen. we kennen ons eigenlijk van de kleuterschool ongeveer, hè, lagere school. Ja. nee, we zitten bij dezelfde vereniging ook. Schutterij. De schutterij. Ah, Dat is koning van mij eigenlijk ook. de regerend. Dat we hier een koning van wij. Oké. En vertel, hoe was dat? Ja, chic hè. Ja? Dat is sowieso. Ik hou dat lands metgemaakt. 24 jaar geleden, precies 24 jaar geleden ben ik ook koning geweest. Nee, Ja, ja. daar heb je wel geduld gehad. Ik ben even droed geweest ertussen, hè, uit de vereniging. Want? Ja, van allerhande prikkelen geweest, druk geweest. En sinds 3 jaar weer terug en weer koning geschoten. Dus. Wel leuk. Ja, ruig. Sommigen winnen de staatsloterij en die wordt piekerkoning. Ja. Ja, maar we zijn allemaal, hè. Want die willen dat de kans. Ja. We zijn allemaal koningen geweest van Margraden. Ja. Echt hoor. Ja, ja. Hey, goed. Ja, inderdaad. Dat klopt, ja. Ja, inderdaad zitten. Niet bij stilgestaan. Nee. Ja, dat is langer geleden. Ja. Ik 20, ja. En ik was prins, carnavalsprins, en dezelfde jaar ook nog koning. In Mergrotten. Maar nooit gebeurd. Dan moeten die buitenlanders dat komen doen. Ja, maar ja, die moesten toen, ook pap, daar moest hij ook naartoe komen. Of althans, dan wel eens om het vuile werk op te knappen. Hè? En welk jaar wordt je prins? 2004. Oké. En wie wordt het? Fantastisch. Want, Prins, koning is mooier. Prins is ook chic, maar koning is iets mooier. Ja. Die processie en het schutterfeesten. Vind ik wel. oké. Want in Italië hebben ze natuurlijk ook carnevale, hè? Ja, daar is het ook geboren. Hè. Ja. Maar heb je wel eens, heb je iets van de carnavalstraditie meegekregen van Toezoet? Nee, Nee? Want Nee. waar liggen de roots? Waar kwam pap vandaan? het zuiden.
Het zuiden. Calabria. Ah, oké. Nee, daar hadden ze volgens mij geen carnavalstraditie. Of wel? Nee, Hier dat is meer Venetië, een die kant, Venetië hè? en daarboven. Ja. En kent je ook hem nog als prins herinneren? Ja? Tuurlijk. Nou, vertel, wat was voor een prins? Mijn dochter jeugdprinses. Toen hij prins was. Toen jij prins was, mijn dochter jeugdprinses. Dan gingen die samen ook op Ging pad? samen dikker op stap. Ja, dan was ze ook erbij. Ik ben er dikker met geweest. Dat is wel leuk. Wel leuk. Goed komen als prins. Toen zou weer met de shutter, hij zou weer een toneelstukje opvoeren. Ja. En hij doe ook gewoon met, hè. Oh, daar had niks in de gaten? Nee. En op een gegeven moment in dat toneelstukje, Waar in de weg? toen ging een geweer af en een shirt. En we renden dus allemaal weg, ja, want vooral angst voor de shirt, hè, zogenaamd. En ja, hij rende ook weg, maar ik hem niet meer terug. Hoe is die oude mama? En even, nou, kun je nou dus naar je prins, hè.